Johannes 19, vers 25, dit zegt: bij het kruis van Jezus stonden zijn moeder en haar zus, en Maria, de vrouw van Clopas, en Maria van Magdala. De vrouw van Clopas en Maria van Magdala. Toen Jezus zijn moeder zag staan en bij haar de leerling van wie hij veel hield, zei hij tegen zijn moeder: vrouw, dat is uw zoon. En daarna tegen de leerling: dat is je moeder. Vanaf dat moment nam de leerling haar bij zich in huis. Hier zien wij dat de kruis van Jezus een familie creëert. Vraag: zie je die Amsterdam discipline als jouw familie? Wij vragen ons af waarom hij zijn moeder aan Johannes gaf en niet aan zijn broers. Johannes was aanwezig bij zijn kruisiging en zijn broers niet. En Jozef was al dood, dus Maria was een weduwe. Jezus vertrouwde zijn moeder toe aan discipline en niet aan zijn broers die geen discipline waren. Dus je zou kunnen zeggen dat als je niet in Jezus gelooft, dat je geen deel uitmaakt van zijn familie. Hij zou je zijn familie niet toevertrouwen. Waarom begin ik met dit vers? Beide Maria en Johannes ontvingen nieuwe familieleden. Wanneer ik denk aan de Amsterdam kerk, denk ik dat God om meer neerkijkt en zegt: Frank, dit is je nieuwe familie. En God zegt: Amsterdam, dit is je nieuwe leden. En vanaf dat moment nam de Amsterdam kerk van Frank B. en hun huis. God heeft mij een nieuwe familie gegeven. De Amsterdam Internationale Christelijke Kerk. Wij zijn zo dankbaar voor ons verblijf bij de formaat. En voor Susan die ons heeft geholpen met een huis voor 1 maand in Amsterdam. De titel van mijn les vandaag is Wij Zijn Een Familie. Wij zijn een familie. Families zijn interessant. Wij hebben de meeste plezier met onze familie. Wij spenderen de meeste tijd met onze familie. We gaan ons leven door met onze familie. Soms zondigen wij het meest met onze familie. Soms doorgaan wij de meeste pijn door onze familie. Sommige families behandelen elkaar op vreselijke manieren. Sommige families hebben diepe, duistere geheimen. En toch zijn wij familie. Wat leren wij? Jij kiest niet zelf je familie. God kiest. God kiest. En het hoofd in de familie is de vader. Laten we gaan naar Johannes 14. Johannes 14. Johannes 14, vers 1. Wees niet ongerust, maar vertrouw op God en op mij. In het huis van mijn vader zijn veel kamers. Zou ik anders gezegd hebben dat ik een plaats voor jullie gereed zal maken. Wanneer ik een plaats voor jullie gereed gemaakt heb, kom ik terug. Dan zal ik jullie met mij meenemen en dan zullen jullie zijn waar ik ben. Jullie kennen de weg naar waar ik heen ga. Het Griekse woord voor God hier is theos. Het betekent het opperwezen dat alle dingen bezit en
in stand houdt. Elke keer als de eerste eeuwse discipelen over God hoorden, zagen ze hem als degene die alle dingen bezit en in stand houdt. De hemel is voorbereid voor mensen te zijn voorbereid. Dat is de hemel. Nou, nu, het woord kamer in het Grieks is monne. Het woord maar 2 keer in het Nieuwe Testament gebruikt door Jezus. De tweede keer dat hij het gebruikt is in vers 23, waar hij zegt: mijn vader en ik zullen bij hem komen en bij hem wonen. Dit staat symbool voor een relatie met God. Dat betekent dat er alleen een kamer voor je is in de hemel als je een relatie hebt met God. Wie jouw Heer is hier op aarde bepaalt jouw eeuwige bestemming. Vraag: wie is jouw huisbaas? Wie is de baas over jou op aarde? Jezus zal op een dag terugkomen en alle kamers in de hemel zullen voorbereid zijn. Dat betekent dat er heel veel kamers zijn in de hemel. Dat laat ons zien dat Jezus een grote familie wilt. Er zijn 3 manieren om deel uit te maken van een familie. A. Bloed. Je moet erin worden geboren. Ze zeggen bloed is dikker dan water. Maar ik wil je overtuigen vandaag dat het water van de doop dikker dan bloed. Toen ik voor mijn Nederlands examen aan het studeren was, leerde ik over de geschiedenis van Nederland. Wat mij opviel was, Nederlanders zijn slim. Heel slim. Er was 1 terugkerende factor door de hele geschiedenis heen wat mensen bij elkaar bracht. Het was niet de wiet, het was niet de seks, het was niet de vrijheid, maar water. Een Romeinse auteur omschreef Nederland als een triest land wat 2 keer per dag overstroomt. En toch hebben de Nederlanders het land succesvol omgedraaid tot een van de meest voorspoedige landen in de wereld. Nederlanders. Zij namen een land vol met water en bouwden een stad. Hoe hebben ze al dat water weggekregen? Ik heb een postvak. Ze bouwden kanalen, rivieren, meren en windmolens. En ik denk, Nederlanders geloven in slechte situaties veranderen in goed. Daar staan ze voor bekend. Het water van de doop als onze familie laten groeien. Ik ben dankbaar om zo een geweldige groep mensen te leiden. B. Huwelijk. Sinds ik getrouwd ben met de meest geweldige vrouw in Nederland, mijn partner en mijn andere helft, Janae, ben ik deel geworden van de Terborg-familie. En zij is deel geworden van de Simulane-familie. En laatste, zij, en dan hebben wij adoptie. Right? En God gelooft in alle 3. Laten we gaan Romeinen 8. Romeinen. Romeinen 8. Niet helemaal mooi.
Ik zal niet gebruiken het woorden. Romeinen 8, 14. Het zegt 14 naar 17. Allen die door de geest van God worden geleid, zijn kinderen van God. U hebt de geest niet ontvangen om opnieuw als slaven in angst te leven. U hebt de geest ontvangen om Gods kinderen te worden. Door hem roepen wij God aan met Abba, Vader. De geest zelf verzekert onze geest dat wij Gods kinderen zijn. En als wij zijn kinderen zijn wij ook zijn erfgenamen van God, samen met Christus, want wij delen in zijn lijden, om ook met hem te kunnen delen in Gods luister. En het kerk zegt. En de Heilige Geest helpt je om God Vader te noemen. Wanneer je de Heilige Geest niet hebt, kan je God niet Vader noemen. In 2 Korintiërs 1, vers 22 zegt: Hij heeft ons gewaarmerkt als zijn eigendom en ons als voorschot de geest gegeven. Een waarmerk wordt gebruikt als bewijs van echtheid. De eigenaar zet een stempel op een document of persoon om aan te tonen dat hij de eigenaar is. Net zoals een familie je vermerkt met de familienaam. Wanneer je een discipel wordt, ben je van de markt. Niemand anders kan je meer kopen. Wanneer je geen discipel bent, kan je nog gekocht worden omdat er geen borg voor je is betaald. Vraag: is er borg betaald voor jouw leven? Komt Jezus terug om je te kopen? Of ben je nog op de markt? Je kan 2 vaders hebben. God of Satan. Johannes 8, vers 44. Dit brengt mij bij mijn eerste punt. Wie is je vader? Toen ik klein was en niet naar school hoefde, was ik altijd blij totdat het middag was. Ik haatte de middag omdat er alleen maar oude mensenprogramma's afspeelden. Ik was arm toen ik opgroeide en op televisie hadden wij maar 4 kanalen. Kanaal 1 spelen opera. Kanaal 2 Dr. Phil. Kanaal 3 Judge Judy. Kanaal 4 Jeremy Kyle. Als je naar een van deze 4 kijkt, gaat het spirituele niet goed met je. En in het programma van Jeremy Kyle werden alle mannen blij om het moment dat hij zei: You are not the father. Nu ik ouder ben, zie ik hoe triest het is dat mannen geen vaders meer willen zijn. Ik groeide op zonder mijn vader. Mijn vader verliet mij toen ik 5 jaar oud was. Ik ben opgevoed door een alleenstaande moeder. Ik ben mijn vader nooit gekend. Mijn familie was vol met zonde. Toen ik 5 jaar was, ben ik seksueel misbruikt. En ik keek voor het eerste pornografie met een familielid. Ik haatte mijn vader omdat hij er niet voor mij was toen ik verslaafd raakte aan pornografie. We leven in een vaderloze generatie. Mensen accepteren God niet als hun ware vader.
Toen ik mijn ware vader Jezus accepteerde, veranderde ik als man. Is er een familie waar jij altijd bij wilde horen? The Kardashians? The Warner Brothers? The Jacksons? Of de Oranje familie? Deze families zijn leuk. Maar het zijn niet de families waar mensen zo graag bij wilden horen. De familie die de hele wereld veranderde is in Genesis 7. Genesis 7. Genesis 7. Vers, dankjewel mijn zus. Genesis 7, vers 1. Toen zei de Heer tegen Noach: ga de ark in, samen met je hele gezin, want ik heb gezien dat jij als enige van deze generatie rechtschapen bent. Beeld je voor dat jouw familie de enigste rechtvaardige familie is op aarde. De man leidt. De vrouw is altijd onderdanig. De kinderen zijn gehoorzaam. Ze zijn altijd op tijd. Ze houden zich niet aan Afrikaanse tijd. Ze houden zich aan de Nederlandse tijd. Zij werken samen. Geen geheime zonde. En ik vraag voor jou: kan God dit zeggen over jouw familie? Is jouw familie rechtvaardig? Laten we gaan naar vers 16. Het zegt: van alle dieren kwamen er een mannetje en een wijfje in overeenstemming met wat God hem had opgedragen. Toen sloot de Heer de deur achter hem. De vers zegt: toen sloot de Heer de deur achter hem. Ze waren ingesloten. In science, there's what is called the locked-in syndrome. And in the locked-in syndrome, it's a rare neurological disorder in which there's a complete paralysis of all your voluntary muscles, except for the ones that control the movement of your eyes. So therefore, you're always locked in. And I think about that, I'm like, wow. Alleen je ogen bewegen. Je vraagt je af wat Noach en zijn familie rechtvaardig maakte. Zij hielden hun ogen vergrendeld op God en zij overleefden de vloed. Door deze ene familie heeft God de hele aarde bevolkt. Het was een vruchtbare familie. The purpose of a family is to be locked in on God and to produce fruit that changes the whole entire world. That's the purpose of family. Als wij beweren te zeggen dat wij een familie zijn, maar wij groeien niet, zijn wij geen familie. Ons doel is om meer broers en zussen te krijgen. Om tot de 100 te komen. Er was maar één boot. Net zoals vandaag de dag. Er is maar één kerk die echt redding biedt. Je kan niet zelf je boot kiezen. Als ik denk aan een boot, denk ik aan de beesten
boot, de Titanic. En nou, toen ik in Engeland was, had ik de kans om te zien waar hij gemaakt was. Het was in een prachtige boot. Heel prachtige boot. Maar veel mensen weten niet dat het schip voor vertrek meerdere kapiteinen vele waarschuwingen hebben gegeven over de ijsberg. Maar ze hebben alles genegeerd en zijn gezonken. Voor de bezoeker hier vandaag. Hoe vaak moet God waarschuwingen sturen voordat je hem serieus neemt? Blijf jij zo lang de waarschuwingen negeren dat jij de boot mist? Net als de mensen in de tijd van Noach? 2 punten. Laten we een familie bouwen. Het Hebreeuwse woord voor familie is bana. Dat betekent om te bouwen. Het betekent ook huis. Als wij het huis van God bouwen, worden wij een familie. Er was een tijd dat ik geen bouwen wilde zijn. Ik wilde een bodybuilder zijn. Maar niet het lichaam van Christus bouwen. Ik zei vaak, ik wil een gewone discipel zijn. En mijn mentor, Anthony Almos, leek dan naar mij en vroeg, wat is dat? Dat is iemand die gewoon naar de kerk komt, contributie betaalt, discipline maakt, maar niet wilt leiden in de kerk. Een gewone discipel. En ik kijk naar deze kerk en ik kan zeggen dat wij geen enkele gewone discipel hebben. Wij hebben de Zoutendijks, Vermaat en het Rojas. Wij hebben slimme, knappe, sterke, hardwerkende, spirituele en getalenteerde discipelen. Maar dit betekent niks als wij Gods huis niet bouwen. Tot slot. Noem het een clan. Noem het een netwerk. Noem het een tribe. Noem het een gang. Noem het een cult. Hoe je het ook wilt noemen. Wie je ook bent. Je hebt één nodig. Ik noem het familie. Laten wij loyaal zijn aan de familie hier in Amsterdam. Laten wij overtuigingen hebben in een familie te moeten groeien. Families horen te groeien. Laten wij vruchtbaar zijn. Als je vandaag op bezoek bent, don't miss the boat. Studeer de Bijbel met ons en wij zullen je leren hoe een relatie met God kan hebben. Ik hou van jullie en aan God alle glorie.